Bewegen hoort natuurlijk ook in een gezond eetpatroon. En in mijn Slank en Gezond programma is dat ook één van de pijlers en geef ik verschillende tips ook voor niet-sportievelingen. Ik ben zelf ook niet echt heel sportief, wat dat je kan doen om voldoende te bewegen. Ik kijk altijd naar de oermens die gingen jagen, die gingen verzamelen, die moesten heel wat bewegen om hun eten te verzamelen. En eigenlijk wij bewegen veel te weinig. Zelf, ik ook. Ik zeg altijd, ik ben een paard op stal, want ik zit de hele dag achter de computer. En ik moet mezelf er gewoon aan herinneren dat ik eigenlijk nog wel eens uit die stoel moet rechtstaan. Al een geluk heb ik honden en ben ik verplicht om daar regelmatig mee buiten te gaan. Dus voor mij is het gemakkelijk om een paar keer per dag toch sowieso een korte beweging te hebben. Maar heb je dat niet, dan moet je jezelf daaraan herinneren. En dan is het best om toch een paar keer per dag echt iets actief te doen waar dat je zo even buiten adem van bent. Dat kan touwtjes springen zijn, kan met de kinderen door de tuin rennen zijn. Goed stevig een paar blokjes rondstappen naar de tram of de trein 's avonds. Maar zorg ervoor dat je gedurende de dag een paar keren echt beweegt. Dat is belangrijk.